Ja, maar voor jullie van boven naar onder. Nee, die moest van onder naar boven. Natuurlijk, dan sta ik aan de hoop op de grond. Eigenaren van hoogstamboomgaarden die met provinciale subsidie zijn aangeplant, kunnen 4 weekenden op rij hun appels en peren in een mobiele fruitpers laten persen tot eigen fruitsap. Hier werd de afgelopen week dan ook gretig gebruik van gemaakt. Het mooie van dit gebeuren is dat we het mooie fruit, wat we het hele jaar hebben zien hangen, niet alleen maar als versproduct kunnen eten, maar ook nog lang na kunnen genieten in een lekker vak met fris appelsap. Fruit dat anders bleef hangen, wordt nu verwerkt tot sap. De gedeputeerden van de provincie Limburg en de burgemeester van Margraten waren ook uitgenodigd. Particulieren komen met hun fruit, hun hoogstamfruit. Dat wordt geperst. 500 kilo appels levert ongeveer 300 liter sap op. En voor dat sap betalen de mensen en nemen het mee naar huis toe. En daarmee is de pers betaald.